Limburg in Nederland is muziekland met heel niks. Als zeg maar het doet, ken ik onder de mat ingeschoven. En we willen met de Picket Trillers ook laten zien dat er ook andere dingen uit Limburg komen. Als Floy, als carnaval. Alle respect daarvoor. Zelfs maar als ze een anti-kaart zijn alleen maar die dingen. En we willen gewoon laten zien dat er gewoon nog terug dingen en knappe kerels in de streek komen. Ja, of niet dan? De Picket Trillers! Als je zegt, dames en heren, dat je maar mee. Jo, hou maar eens op met je mond. Begon zijn avontuur en het wordt steeds chiquer op den duur. Het duurt zich aan wie een jong is bang, nog steeds gewoon die gasten van op den hoop. We willen wel den het wordt bij en vertogen is ding steeds op het neus. Het ging voor goed, ja stepje voor stepje, original Jackson begos en zijn grapje. Verstond de oets in Idolies, verbak de oets, iedere prijs. En LM die draaiden een schries, maar op het iets stoppen is altijd wies. Missie jong, reken er maar op, want geen zat de tijd serieus op de kop. Soms wordt het stress als de planning niet liep, maar de dolle nu slang, want de band zit diep. Gasten denken dat ze beter zien, geen competitie nee nog niet machine. Ze willen niet wie de Picket Trillers zien, dus de vleugel vergeet de machine. TV Maastricht tot TMF, klassiek repertoire en vertrokkenheid de kaart. Vergaven menig legendarisch feest, maar nu is het te laat en die besmoeds geweest. De tijd is door en ik hou van mijn rust, nu zit niet de mossel van veerzinus. Nog een keer joh, kijk maar lekker flink. 100 mensen op dat ding. Ik heb het allemaal gezien en gewoon echt gewoon op dit moment kijken. Dat is echt. Dat is afgepakt, dan de vitamine, alles. Wat is? Dames en heren, namens de Picket Trillers wil ik u allemaal heel hartelijk bedanken voor 10 formidabele jaren. Het was fantastisch, het was grandioos, Plus Bef, Eriks Markant.